Het museum van de zon is dus verborgen in een lokaal in dit gebouw, waar ze de activiteiten moeten delen met andere organisaties. Dus het museum van de zon. Het eerste wetenschappelijke deel was niet slecht, maar de tentoonstelling zelf is uitsluitend in het Lets. Als buitenlander krijg je dus een Engelstalige brochure, maar die is niet compleet. Bovendien is de tentoonstelling nog een werk in progress. Ik sta hier in Riga, in het museum van de zon. Dus uitsluitend gewijd aan alles wat met de zon aangaat. En ik zie hier een foto van een totale verduistering die mij bekend voorkomt. Zou dit een foto van Koen van Gorp kunnen zijn? Ik heb het gevraagd, ze weet het niet. Inderdaad, daar staat een behoorlijk koepeltje op de top van een heuveltje. Staat hij nu open? Precies wel. Is dat de wandeling om in de koepel te komen? In het gebouw, de trap op en dan langs de rand, langs de buitenkant van de koepel. Als dat het verticaal schuivend gedeelte is, dat is serieus breed. Dan is dat een stevige telescoop. De voordeur met waarschijnlijk het bericht dat ze gewoon gesloten zijn. Er staan tarieven op. €11,38. In dat gebouw is er een observatorium en een planetarium. Wat ze precies bedoelen met observatorium is niet duidelijk. De rondleiding is pas om 4 uur. Ik zal zien dat ik er op tijd geraak. So we're getting in a hurry. Our observatory have the that way, that's what it's called. Yeah. This is my course. Yeah. My thing. Jo, viņš izdzēr pilnīgi visas krāsas, pārējās lasa tikai sarkano, lai tu likās, es pastāstīšu, ja? Jā. And that flaps open. We have to be in the house, not the rest of the day. And... А если не можешь, то можешь пошить фотоаппарат? Да, подожди, мы сейчас сидим на нас планку с саус и са. Is er iets van een hash-alpha-filter? Moet ik thuis navragen. Hij heeft dus net de hash-alpha-filter gedemonteerd om een gewone optisch zicht op de zon te kunnen bieden. Dit was dus de zonnefilter die net zat samen met de hash-alpha-filter, dus het is toch niet volledig neutraal, er wordt al een beetje geel weggefilterd. Tot dat het groot is, dat ik dan een doel mee. Moet je dat theoretisch best wel een soort saus en pamet doen? Fotografisch museum. Het oorlogsmuseum. Het fotografisch museum. Houdt er een rare codering op na. Hier staat het antwoord. Zijn ooit blijkbaar de dagen van de week genummerd. Een pronkstuk van een antiek fototoestel. Dit toestel dateert van in de jaren 1920. En het zit vol fijn mechaniek. Een typische fotostudio. Toen dat ze nog zwart-wit foto's namen met een zwart-wit achtergrond en zo'n typisch meubelstukje waar je op kan leunen. Om toch wat diepte in de foto te krijgen. En er wordt al heel lang geprobeerd om 3D zicht te genereren.
de voorloper van de fotocopieermachine. Je kon van een negatief met deze machine rechtstreeks een fotoafdruk krijgen. Wat is dat voor een machine? Een drukpers voor foto's? Een fototentoonstelling met eigenlijk allemaal recente foto's, 2006, 2008, over hoe dat de fotograaf het socialisme aanvoelt in verschillende landen. Deze foto's zijn genomen met een vreemde techniek. Een digitale camera die ook het nabije infrarood kan opnemen. Maar ik weet niet zeker of er ook nog postprocessing van de kleuren is gebeurd. Nog een restant van de Olympische Winterspelen in Moldavië. Het logo lijkt heel sterk op dat van de Olympische Spelen in Moskou. Er zijn altijd alternatieve methodes om te tanken. Vanuit een jerrycan de bus in. Is dat hier een museum? Het schilderij van Vesalius kan natuurlijk niet ontbreken in het Museum van de Medische Wetenschap. Een schilderij met Anton van Leeuwenhoek kan ook niet ontbreken als uitvinder van de microscoop. Een Nederlandstalige figuur in dit Lets Museum in Riga. Ongelooflijk. Dit is de tweede keer dat er een Nederlandstalig element in de tentoonstelling zit. Met complete beschrijvingen in het Nederlands. Ongelooflijk. Het interieur van een oude apotheek in Letland. Rond 1800. Helmholtz heeft in 1850 dat toestel uitgevonden. Dit noemt blijkbaar een refractometer. Een oogonderzoek. Er staat geen jaartal bij. Een door chirurgen gecreëerde Siamese tweeling als vingeroefening voor van alles nog wat. Het is ongelooflijk. Dit had ik nooit durven denken. The Two-Headed Dog. Een oude stoel voor het gynaecologisch onderzoek. De ijzeren long. De patiënt moest dus in dit kist liggen. Al die toegangsgaten waren voor de handelingen te kunnen doen. Zijn hoofd werd buiten gehouden. Dus dit is de machine voor de ijzeren long. We staan in Jakkepils, in Letland, vlakbij de eerste wegwijzer naar het park Struve. Struve was een lang geleden een landmeter die ook een grootschalig werk heeft gedaan, namelijk de geodetische boog om de kromming van de aarde te laten zien. Hier achter mij staat de wegwijzer naar een van de twee meetpunten. Struve leefde van 1793 tot 1864. Hij was dus astronoom, wiskundige. Maar er was ook nog een zekere meneer Tenner die bijgedragen heeft. Dus Struve heeft de geodetische boog met een driehoeksmeetkundig project willen opzetten. En deze is gemaakt in de periode 1816-1855. De bedoeling was om de vorm en de afmetingen van de aarde te bepalen. De boog ging door Noorwegen, Zweden, Finland,
de Russische Federatie, Estland, Letland, Litouwen, Wit-Rusland, Oekraïne en de Republiek van Moldavië. Met de struve geodetische boogopmeting het gedeelte van de meridiaan 26 graden 43 minuten oost en had dus een lengte van 2820 kilometer. Er waren 34 authentieke opmeetpunten in de struve geodetische boog of 265 hoofd- en 60 subdriehoeken. Het hoogtenetwerk van Letland is gekoppeld aan dit referentiepunt. Dit punt is zelfs gebruikt voor astronomische waarnemingen en als basispunt om andere lengtes mee te vergelijken. Dit is hem dus, het struve referentiepunt. Blijkbaar in 1826 aangelegd. De coördinaten zijn blijkbaar 56, 30, 5, 25, 41, 24. Het is in Jekabpils ook hoogseizoen, daarom dat de toeristische informatiedienst open zal zijn om 8:30. Het is nog een beetje te vroeg. En ik hoop voldoende informatie te krijgen om het tweede punt van Struve te kunnen vinden. Ik heb coördinaten en mijn GPS die ik toch gehuurd heb, kan ik ook op coördinaten intikken. Dus dat zou moeten kunnen, maar het is wel ruim 50 kilometer hier vandaan. Volgens de GPS zijn we nu aanbeland bij het tweede kenmerk van Struve in Letland. Maar zoals je ziet is het hier onbereikbaar, het is hier volgroeid. Ik dacht eerst dat het met dat wachthokje te maken had, maar gelukkig niet. Ik ben al even op verkenning geweest. Het echte punt is een paar honderd meter verderop. Beter toegankelijk. Vanuit mijn route lag het dus aan de rechtse kant van de weg. Dus het merkpunt is wel goed aangeduid, toch wel. Dit is dus de gedenksteen van Struve om zijn tweede merkpunt aan te duiden. De steen zelf ligt hier rechts van mij. Hij heeft het al 1904 erop en in het kruis. Waarschijnlijk ook gericht voor het noorden. Maar het weer is spijtig genoeg slecht. De Struve geodetische boog. In het jaar 2005 werd deze boog opgenomen in het UNESCO Werelderfgoed. Inderdaad, de coördinaten die daarbij staan kloppen wel degelijk. De GPS was maar 100 meter fout. En dit is hem dan. De merksteen van Struve. Ik lees het nummer 1904. Misschien een volgnummer van de steen. En hij staat pal naast het gedenkteken. Hij komt zelfs niet boven het grasperk uit, dus hij is ook zachtjes aan het wegzinken. Dus op een duur zullen ze moeten uitgraven, vrees ik.